zitten nu op de Damplijn. Abdulrahim Rini heeft zichzelf opgegeven om zich duidelijk te maken naar iedereen, naar alle mensen, wat er allemaal in het noordwesten van China, in het werkelijke gebied van Oost-Turkestan gebeurt. Hier zie je Oost-Turkestan, dat is nu het noordwesten van China. Dat werd voorheen, en tot 1949 was het vrij. En daarna is het eigenlijk behoorlijk onder druk gezet door China. Het was eerst als autonomisch regiogebied aangegeven, maar nu is daar ook helemaal niks van overgebleven. Zelfs nu, het is nu zeg maar alleen maar je hebt alleen maar concentratiekampen als het ware. Iedereen wordt daar opgenomen. Het wordt reductiekampen wordt het genoemd, of de opvoedingskampen wordt het ook genoemd. En mensen daar die hebben helemaal geen contact meer met de buitenwereld. Zelfs Oeigoeren in het buitenland, buiten Oost-Turkestan, die kunnen niet meer contact opnemen met hun familie. En zelfs hier zie je bijvoorbeeld sinds 2014 is Ilham Tohti opgenomen in die gevangenissen. En net als Ilham Tohti is een grote professor, die heeft jaren voor de Chinese overheid gewerkt. Net zoals Ilham Tohti zijn er ook heel veel grote geleerde mensen, professors, ook gewoon normale volk, die worden allemaal eigenlijk daar opgenomen. Je kan het vergelijken met de nazi-kampen van Hitler. Het is daar, wat daar allemaal gebeurt is daar verschrikkelijk. Moslimsmensen die worden gedwongen om alcoholische drinken te drinken en varkensvlees te eten. Van die afschuwelijke dingen worden daar allemaal gedaan naar het volk, naar het merendeels Oeigoerse volk. Er zitten ook de Kazaken tussen. Het is nu zeg maar, de media mag daar ook niet komen, daar geeft de Chinese overheid geen toegang voor. Daarom kan daar, de buitenwereld kan daar geen contact mee opnemen en de mensen daar kunnen ook niet met de buitenwereld contact opnemen. Alleen het is nu wel een beetje op de wereldmedia naar voren gekomen bij de BBC en de andere mediaorganen. Dat kan ik hier even laten zien. Dit is de Washington Post. Hier heb je ook nieuws over die opvoedingskampen. En hier heb je allemaal protesten wat allemaal op de hele wereld door de Oeigoeren worden gedaan. Hier heb je weer die nieuws over reductiekampen. Dit is op de Radio Free Asia naar voren gekomen. 3 miljoen. Ja, en 3 miljoen mensen zijn er echt opgenomen. Dat is wat wij zeg maar weten. Het kan ook meer zijn, de werkelijkheid, dat weten we nog niet. En dit is Abdulrahim Rini zelf met zijn familie. Die kan bijna 2 jaar geen contact opnemen. Maar hij is niet de enige. Eigenlijk bijna tegenwoordig elke Oeigoer die kan nauwelijks contact opnemen met zijn familie. Wij willen eigenlijk dat de nazi-kampen, de opvoedingskampen in China worden afgesloten. Heel snel, dat de mensen daar vrijkomen en dat ze zo snel mogelijk hun eigen leven op kunnen bouwen en gewoon contact op kunnen nemen met hun familie. Dat willen wij heel graag. Wij willen heel graag vrijheid voor Oost-Turkestan en op deze manier willen we dat naar de hele wereld bekendmaken. En hier hebben wij ook een lijst waar je je naam en je afkomst van welk land je komt kan afschrijven met de handtekening. En dat wordt door Abdulrahim Rini later allemaal verzameld voor de mensen van Oost-Turkestan om een bijdrage te leveren voor de vrijheid in Oost-Turkestan.